Ik denk, ik zal eens een korte video maken over hoe ik het probleem met de dimmende dashboardverlichting als je onder een tunnel doorrijdt, terwijl die verlichtingsschakelaar op standje automatisch staat, hoe ik dat op heb gelost. Eigenlijk is het namelijk heel simpel. We hebben hier de schakelaar. Die staat momenteel op automatisch. Die draaien we op of. En met dit knopje stellen we de dashboardverlichting in op maximaal. Dat staat die al, maar dat is even een bijzaak. Vervolgens draaien we deze op aan. En ook hier zetten we de dashboardverlichting op maximaal. Als het goed is, als we nou de verlichtingsschakelaar op automatisch zetten en we foppen de auto met een papiertje dat het nacht wordt, gaat wel de verlichting aan, maar de dashboardverlichting blijft op maximaal staan. Zo heb ik het opgelost. Mocht je nou problemen hebben met het te felle licht als het donker is, kan je altijd even handmatig met dit knopje de dashboardverlichting op dat moment bijstellen. Vergeet dan niet, als je de auto parkeert, om hem weer op maximaal te zetten. Anders heb je de volgende keer als je gaat rijden, dat weer het dashboardverlichting gaat dimmen op het moment dat je onder een tunneltje doorrijdt. Ik hoop dat dit duidelijk is en dat het werkt bij jullie.